Goedenavond. Allereerst namens iedereen bij Omroep Zeeland een heel fijne en mooie kerst 2024 toegewenst. Wat gebeurde er vandaag allemaal in Zeeland? Een kort overzicht van het nieuws van deze eerste kerstdag. Waar sommige uren in de keuken staan of de gourmetstijl op tafel toveren, ontvangt Mart Scherp vandaag zijn gasten in zijn restaurant in Middelburg om het kerstdiner af te halen. Tijdens de corona-lockdowns begonnen meer restaurants met dit initiatief. En ook al zijn die lockdowns ondertussen zo'n 2 jaar geleden, het concept is nog steeds populair. Heel lekker. Ja, en het is gewoon fijn. Je kan het klaarmaken. Je hoeft niet alles klaar te maken. En je kan het met z'n tweeën lekker genieten. Mijn vader kan namelijk heel goed koken. Ik zelf niet zo. En ik had aangeboden om deze keer het kerstdiner te verzorgen. Dus ik dacht, dan doe ik het zomaar. Ook voor Mart Scherp, eigenaar van dit restaurant, zijn de kerstboxen een win-win situatie. Uiteindelijk is een kerst niet winstgevender dan een goede zaterdagavond. Dus dan is het natuurlijk voor ons wel leuk dat we nu heel veel mensen blij kunnen maken. En dat we zelf ook kunnen genieten van de kerst. Maar wat stop je dan in zo'n kerstbox? Kingfish uit Zeeland, mooie coquilles in de schelp. Mensen willen gewoon luxe, lekkere dingetjes, maar vooral makkelijk. En welk gerecht kijkt u het meest naar uit? Toetje. Ruim 1200 bezoekers kwamen kerstavond naar de bioscoop in Vlissingen. Niet voor een film, maar voor een kerkdienst. God bestaat echt. Het is niet zomaar een verhaal. Het is niet een verhaaltje wat we hier zeggen. Hij bestaat echt. Hij heeft een plan met je leven. 6 kerken besloten vorig jaar gezamenlijk een dienst te organiseren. Dat bleek meteen een succes. We moesten toch mensen teleurstellen, die moesten naar huis. Dus toen we de eerste keer weer bij elkaar kwamen, hebben we gelijk gezegd, we gaan voor 2 diensten. Heer, dat u uit uw hemel bent gekomen en dat u mens geworden bent. Ook dit jaar slaan de diensten weer aan. Er komen veel vaste kerkgangers, maar ook mensen die niet zo vaak komen. Het is een hele prettige sfeer en inderdaad mooie toespraken, dus ik heb ervan genoten. Vond best mooi eigenlijk, ja zeker. Toch zijn er verschillen tussen een kerk en een bioscoop. Maar veel blijft ook hetzelfde. Dat stukje, toch een stukje goddelijkheid of zo, die vreugde, die herken ik wel net zoals in de kerk. Wij zelf in de kerk hebben lekker houten banken. Nou, die bioscoopstoelen, dat is al 1 pluspunt dat je moet komen. En verder, uiteindelijk draait het toch om God. Sjaal met Verhaal is een groothandel in Middelburg die levert aan zo'n 600 winkels in Nederland, België en Duitsland. Wij maken hele hippe handgemaakte producten in Nepal. Sjaals, viltproducten. Nou, je ziet hier onze kerstcollectie die nu nog de deur uitvliegt. En we hadden een hele mooie Pieter Muizen voor Sinterklaas. Dus een heleboel keuze. Maar toen Inge Hogesteger in september in Nepal was, ging het helemaal mis. We waren daar en het was heel erg hard ontregenen. En uiteindelijk is er in 24 uur tijd zoveel regen gevallen dat de rivier in Kathmandu is overstroomd. En 4 van onze werkplaatsen zijn beschadigd. 1 is helemaal weggespoeld. Hogesteger startte meteen een crowdfundingsactie op en dat werd een groot succes. Ja, ik kan er nog steeds niet over uit. We hebben bij elkaar meer dan €100.000 opgehaald. En daar zijn we nu mee bezig om iedereen te helpen die getroffen is door die overstroming. De bedrijfseigenaar is net terug uit Nepal en het geld wordt goed besteed. Dat geld gaan we inzetten om die getroffen werkplaatsen weer helemaal terug op de rit te helpen. En 3 van de 4 werkplaatsen gaan we verhuizen naar een hoger gelegen gebied. Als ondernemer in een ontwikkelingsland ziet Inge Hogesteger het als haar taak om mensen te helpen. Ook bij dit soort calamiteiten. In Nepal wordt er niks geregeld. Dat is een groot verschil tussen een ontwikkelingsland en waar wij wonen. En we hebben de mensen gezegd, we gaan jullie helpen. En dat hebben ze nu ook gezien. En binnen 9 weken tijd staat er dus al een nieuwe werkplaats. Het is echt wel een beetje trend. Ja, je ziet overal mensen in de zee in de wintermaanden zwemmen, dippen. De meeste mensen zullen ze wel voor gek verklaren. Maar deze groep mensen gaat in de winter wekelijks de zee in door weer en wind.
En ze blijven net zo lang in de zee in een aantal minuten als het water koud is. Ja, het is nu 6 graden, dus ja, we blijven er 6 minuten in. Dat dippen gebeurt dus op veel meer plaatsen in Zeeland. Maar waarom? Ja, waarom? Het is inderdaad een beetje uitdaging. De kou tot zeer, je moet zeggen, je went er gewoon aan. En op een duur is het ook helemaal niet meer zo koud. Want je moet natuurlijk wel vanaf de zomer beginnen en niet in januari beginnen. Want deze klap wel heel erg groot. Het geeft je gewoon een enorme energieboost. Ze zeggen het maakt endorfines vrij, net als dat je natuurlijk aan het sporten bent. En dat denk ik vooral dat het is. Ja, en soms kom je er gewoon gloeiend uit. Gewoon een gevoel van dat je lichaam gewoon gloeit door die kou. Het is een raar effect, maar het is wel zo. Hier in Westkapelle zijn ze in oktober begonnen en ze blijven dippen tot in het voorjaar. Zo druilerig en nat als gisteravond was het niet, maar de bewolking gaf toch een grijze en nevelige kerstdag. En aan zee was vanochtend zelfs nog dichte mist. En strikt gezien was het niet helemaal droog, want lokaal viel wat motregen, maar het was in ieder geval zacht met middagtemperaturen rond 10 graden. Voorlopig blijft het relatief zacht, maar meestal is er ook maar weinig wind en daardoor is er vannacht en morgenochtend ook weer meer kans op mist. En niet alleen aan zee. Er kan ook nog een drup motregen vallen, minimumtemperatuur 7 of 8 graden. Morgen overheerst dus ook de bewolking, maar gaandeweg de dag kan hier en daar de zon even doorbreken, maar het is nog zo vochtig dat er later dan ook weer mist in ontstaat. Maxima morgen 9 à 10 graden en maar heel weinig wind. Dan vrijdag en de weekenddagen. Vrijdag heeft ongeveer hetzelfde beeld als morgen, dus weinig wind en kans op mist. Zaterdag blijft dan nogal droog en zondag is er kans op enige regen. En dan is er inmiddels een matige tot vrij krachtige zuidwestwind gekomen. Tot zover dit korte nieuws en ook het korte weerbericht van deze eerste kerstdag. Nog een hele fijne avond en heel graag tot morgen.